bestaan er mensen die uit de douche stappen om te plassen? Ik vraag me dit gewoon echt serieus af. Bestaan die mensen? Ga je even één ding zeggen? Ik ben nog nooit en ik zal nooit uit de douche stappen om te plassen. Nog niet misschien. Het is lekker warm. Ik ga niet zomaar uit de warme douche stappen om daar koud te plassen. Ik kan het gewoon hier doen. Ik zeg je gewoon eerlijk. Ik verplaats mijn ding door niet eens. Die lichtgele urine gaat gewoon perfect langs de lichtbruine been. Anker, ze zou ook zomaar gaan bewegen en mezelf kou geven. Ik ga ook niet zomaar een stukje fietsen. Sommige mensen fietsen en waar fietsen ze heen? Nergens. Voor beweeg je. Waarom beweeg je zomaar? Ik beweeg alleen als het moet. Ik hoef niet te bewegen. Ik kan gewoon rustig tegen mijn been aanplassen. Dat is geen probleem. Ik vind dat niet erg. Het is koud, hoe koud daar buiten. Ice age daar buiten. Ik blijf hier. Blijf precies hier. En ik pis zo op mijn kleine teen. Het is ook chill, weet je. Als je niet eens hoeft te richten. Ik kan gewoon laten gaan. Beetje op mijn knie. Beetje op mijn been. Beetje op mijn teen. Echt nooit uit de douche stappen om te plassen. Nee man. Ik maak raar als je dat doet. Je bent gewoon rustig in de douche en ik denk, oh shit, ik moet plassen. Ik ga eruit. Zomaar zou je dat doen. Dat ben je echt raar als je dat doet. Dan eet je zeker ook geen gluten ofzo. What the fuck zijn gluten eigenlijk? En voor mijn toekomstige vriendin die dit aan het kijken is. Als wij samen douchen, ben ik tegen je been. Wat? Je bent mijn territorium. Ik moet dat afbakenen. En zorg trouwens dat je urine lichtgeel is. Als hij aan het einde van de dag nog eruit ziet als Tweety, is niet goed. Dan drink je niet genoeg water. Als je nog twijfelt hoe je plas eruit moet zien, vraag je dat van Patricia Pai, want zij weet hoe het van dichtbij uitziet. En ik kan je even één ding zeggen. As we speak, pis ik tegen mijn been aan. So.